Maasregio of in Bezel rond en gaan is voor natuurlijk een mooie wens te ontvangen en te waarmaken. Maak het waar, hier is onze Juri. Hallo Juri. Hey Peter, goedenavond. Ja, ik ben er weer inderdaad en ik sta dit keer in Kessel-Eik. En waarom sta ik hier nou? Hallo, ik sta er weer inderdaad. En in Kessel-Eik dit keer, want ik ga hier vanavond praten over het dorpsoverleg. En dat ga ik doen met twee vrijwilligers, namelijk met Annie en met Helmi. We gaan even beginnen met Annie. Hallo Annie. Goedenavond allemaal. Ja, we zijn hier nu op het Mariaplein, hè, om precies te zijn. En ja, klopt. Hier is de afgelopen jaren heel veel werk in gestoken, toch? Ja, inderdaad. Het hele Mariaplein is opnieuw ingericht en opgemaakt. Dus wat jullie hier zien is inderdaad nog vrij nieuw. Ja, en is dat een van de bijzondere projecten geweest van het dorpsoverleg het afgelopen jaar? Ja, inderdaad. Maar ik denk dat Helmi daar zo meteen veel meer over kan vertellen. Op dat moment was zij al lid van het dorpsoverleg. Ja, dan gaan we zo inderdaad wat even aan Helmi vragen. Ja. Zou u nog even kunnen vertellen, want heel veel mensen die dat wel afvragen. Waarom is een dorpsoverleg nou eigenlijk zo belangrijk in een dorpskern als Kessel-Eik? Ja, ik denk dat het dorpsoverleg in elke kern in de gemeente Velemaas belangrijk is. En alle kernen hebben ook zijn dorpsoverleg. Omdat dat mensen zijn in het dorpsoverleg die namens het dorp proberen allerlei dingen te realiseren in het dorp. Samen met de gemeente natuurlijk. Uiteraard. En dat is eigenlijk onze taak. En de inwoners die hebben daar natuurlijk altijd inspraak in. Wat wij proberen te realiseren door een dorpsvisie die opgesteld wordt. Ja, maar de vrijwilligers natuurlijk van het dorpsoverleg zijn misschien wel net zo belangrijk. Nou ja, iemand moet de kar trekken. Ja. En moet het proberen waar te maken. Ja, en ik kondigde net u aan, ik kondigde net ook Helmi aan, maar er staan natuurlijk nog 4 andere vrijwilligers hier achter jullie. Zijn jullie een hechte groep ook samen? Ja, we zijn op dit moment met 9 personen en we zijn nog niet zo lang met elkaar bezig. En het heeft wel even tijd gehad om elkaar een beetje beter te leren kennen. En hoe wij denken en hoe wij bezig willen zijn met het dorpsoverleg. Maar ik denk dat we intussen best wel een leuk groepje vormen die samen best wel wat woord kunnen maken. Ja, dat is supermooi. Bent u het daar mee eens, Helmi? Helemaal. Ja? Sluit ik me helemaal bij. Wat is, als u een hoogtepunt zou moeten noemen van een van de projecten van het dorpsoverleg uit de afgelopen jaren, wat zou dat dan zijn? Nou, ik vind het zo een beetje pijnlijk om terug te kijken, maar hoogtepunten, dat is hier achter ons de brede school, zoals we het noemen. Dat is een heel groot project geweest. Daar achteraan heeft het Mariaplein en als laatste het gemeenschapshuis. Daar zijn jullie ongetwijfeld al geweest. Dat was een waar staaltje werk van in het tijdsbestek van 8 maanden hadden we een nagenoeg nieuw gemeenschapshuis staan. Ja, en zijn jullie qua tijd heel veel bezig in de week met de projecten die jullie doen? Sommige weken wel en sommige weken minder. En nu met de corona maakt het allemaal nog moeilijker en lastiger. Dus alles gaat een stuk trager, omdat we eigenlijk heel weinig overleggen kunnen doen waarbij je elkaar in de ogen aan kunt kijken. Ja. En dat is toch wel belangrijk. Dat lijkt me inderdaad ook, zeker voor een dorpsoverleg. Heel leuk natuurlijk allemaal om hierover te spreken. Maar ik begreep ook dat u inmiddels al 20 jaar hier bezig bent, klopt dat? Ik ben ondertussen 20 jaar bij het dorpsoverleg. Ja. Maar ik wil daarbij even aangeven, ik ben nu terugtredend, laat ik het zo noemen. Ja. En er is een hele nieuwe club gevormd en die gaan het overnemen. Ik blijf gewoon een beetje er. Nee, niet alleen omdat ik trek het project seniorenwoningen en kerkplein, waar het nodige dient te gebeuren. En nog zo'n beetje als vraagbaak, omdat ik de historie goed ken. Ja, dus je blijft wel gewoon betrokken? Ja, ik blijf zeker nog betrokken. Ja. Nu is het zo dat wij van Maak het Woord natuurlijk in de week voor kerst dorpsinitiatieven in het licht zetten. We zijn ook allemaal wensen aan het vervullen, daar zijn we nog de hele week mee bezig. En zo kregen we dus ook een brief van het dorpsoverleg. Want er schijnen nog wat mensen te zijn die u graag in het zonnetje zouden willen zetten. Oh, kom op. Ja, ik heb het niet bedacht helaas. Dus ja, ik ga het woord graag even geven aan degene die dat zou willen doen. Oké, Helmi. Wij weten allemaal dat jij hier niet van houdt. Ja, absoluut. Want als er iemand met een stille trom werkt, dan ben jij dat. Iemand die niet graag op de voorgrond staat, maar
toch denken wij als dorpsoverleg, omdat jij al 20 jaar betrokken bent bij je dorpsoverleg en met dat dorpsoverleg heel veel hebt gerealiseerd, van wij je toch wel op zijn plaats dat jij in het zonnetje gezet zou worden. Dus bij deze, Hermie, wij willen je heel erg bedanken voor al die jaren die je ingezet hebt. En we hopen natuurlijk ook dat je nog even blijft, zodat wij als minder ervaren mensen nog steeds gebruik kunnen maken van de ervaring die jij hebt. En je hebt inderdaad aangegeven dat Kerkplein, dat maak ik nog af. En dan zien we wel. Oké, tot zover. Heel erg bedankt, Hermie. Wij willen jou graag in het zonnetje zetten. Dankjewel. Nou, kunt u er toch nog een beetje om glimlachen? Nou, als ik dit geweten had, was ik niet hier geweest. Dat is ook juist waarom dat zo geheim is gebleven, want dat wisten we, dat je daar niet zou komen. Maar ik denk, als je straks thuis lekker op de bank zit en erover na gaat denken, dat je toch wel kunt waarderen dat wij dit voor jou willen doen. Nou, dank jullie wel in ieder geval voor jullie komst. Ik denk dat het een mooi moment was, voor u natuurlijk, hoop ik, maar voor jullie allemaal ook. Dus nou ja, dan gaan we weer terug naar de studio in Panningen. En hopelijk komen hier nog hele toffe projecten uit het dorpsoverleg, maar daar maak ik me niet zo druk om.